Roesters, 30 jaar en jonger ook zij. Nog één poging, één kans om puntjes te verdienen. En zo gaan we bepalen wie hier dan die prijzen gaat weghalen. Het is Iris van der Linden die aan de leiding gaat, de Bissingcrosser. Iris van der Linden, wie neemt ze met zich mee? Nou, ze neemt mee uit Terems Vaart. Lisa Mepsen, ook zij zit er goed bij. Geldt trouwens ook voor Mokink. Anne Mokink voor fietscrossclub Lichtenvoorde. Die derde plaats. Oh, daar gaan de dames op glas in. Wat gaan jullie doen? Dat is de verkeerde kant van de streep. Het is Mokink die dit cadeau krijgt. Mokink krijgt hier de eerste plaats gewoon naar schoot geworpen. En Femke Martskrak, zij volgt op plaats nummer 2. En gaat dus ook lekker wat puntjes scoren in deze vierde manche. Maar de winst in de vierde manche gaat naar Anne Mokink, de dame van fietscrossclub Lichtenvoorde. Problemen ditmaal dus voor Iris van der Linden en Lisa Mepsen.